Inderdaad belangrijk dat deze prijs er is. Gek dat hij niet al bestond, maar heel fijn dat hij er dan nu is. Ik heb onwijs genoten van het ontwerpen in deze voorstelling. Dus het is heel fijn om dat beloond te zien. Ik denk ook dat deze voorstelling dat echt verdient. Omdat het echt een heel erg vormgegeven voorstelling is. Waarin op een hele goede manier alle disciplines samen konden werken en elkaar konden versterken. Dat we meteen met ons hele team zijn genomineerd, daar ben ik heel trots op. Want ik denk dat dat de leukste en belangrijkste werkprocessen zijn waarin je een soort maakorgie doet. En daar gaat deze voorstelling ook over. Dus. En ik denk dat kenmerkend is dat heel vaak bij ons een idee over een nieuw werk vaak in een beeld begint. En ook bij de vraag van, oké, wat is dit voor werk, welke inhoud is het en hoe gaan we dat aan het publiek presenteren? Soms is dat een expositie of is iets waar het publiek rondloopt. Of is het belangrijk dat we in het donker zitten of zelfs liggen met onze ogen dicht. We hebben allerlei varianten al gehad in de loop van de tijd. Dus daarmee zijn natuurlijk de ontwerpers in die zin ook al meteen in het eerste moment uitgenodigd vaak. Voor mij was het de eerste keer om in het universum van Bogert van der Schoot. Dat was een heel magisch ding voor mij. Was dat er zoveel dingen ook in het proces al samenkomen. Dus dat je eigenlijk al begint in een soort collectieve march forward, zeg maar. Er was een fascinatie voor het Hooglied, een Bijbelboek. Omdat dat eigenlijk wat ons betreft een soort orgie bezingt van alle wezens die op deze aarde leven bestaan alleen maar omdat we er allemaal zijn. Dus iedereen bedrijft de liefde met iedereen. Dus het is een soort polyamorie als een soort basis van het bestaan. Ik denk dat die soort queer ecology gedachte aan de basis van dit proces staat en dat het ook helemaal de werkwijze is geworden. Dus dat we echt ook met alle disciplines tegelijkertijd in de ruimte waren en jam-sessies deden waarin het materiaal ontstond. Om het werk heen te gaan zitten, met z'n allen leggen we iets op tafel in het midden en iedereen wordt ook uitgenodigd om daar iets van te pakken of iets waarvan hij het zelf interessant vindt om mee aan het werk te gaan. Dat het niet per se gaat over jouw discipline en of jij daar toevallig een heel tof ontwerp voor hebt gemaakt, maar dat je echt met z'n allen bent en elkaar vertrouwt daarin en groeit. I feel I can really be vulnerable around you. Wij werken ook dus graag ook met de digitale wereld erbij, maar vooral wel als we hem zelf kunnen bevlekken. Dus niet dat iemand het achter een computer of in een beeld ergens zit te ontwerpen, maar in de ruimte aanwezig en ook met dingen die wij met onze iPhone filmen of wij maken figuren van onszelf en die filmen we dan en daar gaat onze videoontwerper dan weer mee verder. Roderick Biersteken. Ja, alle achtergronden die je in de videoruimte ziet, die hebben we zelf geschilderd. Dus er zit heel veel altijd een soort handwerk in wat we belangrijk vinden. En het heeft denk ik ook met onze meme-achtergrond te maken. Dat we het toch altijd door ons eigen lichaam willen laten gaan. En zelfs als het dus uiteindelijk in de vormgeving terechtkomt, dan is het iets waar we zelf als een soort van do-it-yourself vibe aan werken. Of bijvoorbeeld dat we veel schilderijtjes hebben gemaakt waar de videokunstenaar Roderick weer bewegingen heeft gebracht, waar dan weer de Sound van Ocean in meedoet. En dan kwam het opeens tot leven. Een soort collectief beweeg je de hele tijd mee naar wat aandacht vraagt en ontwikkel je toch de hele tijd dat allemaal gezamenlijk verder. Het werd ook waar de voorstelling over gaat eigenlijk, dat je in een soort sensuele dans bijna komt met alles wat op elkaar kan reageren. Dus daarom werd de voorstelling was eigenlijk ook het proces. Het waren spiegels van elkaar. Ik vond het echt fantastisch om te doen. En ik ben door elke discipline zo geïnspireerd geraakt. En het was ook heel dapper, vind ik, om zoveel ruimte te geven voor een proces waarin je dus niet zo erg op het einddoel focust dat je alles inricht om dat te behalen, maar eigenlijk alles inricht om een bepaald soort proces te hebben. Ja. Dat je jezelf ontmoet in die orgie.